Ja, er zijn van die mensen die als het woord tantra horen meteen ergens aan moeten denken. Maar tantra is veel en veel meer dan dat alleen, toch Janine? Ja, dat klopt. De tantra is eigenlijk 98% gaat over je fijn voelen, genieten van het leven. Je zou het kunnen vergelijken met het gevoel van verliefd zijn. Maar dan met dat verschil dat je verliefd wordt op jezelf en op het leven. Maar wat betekent dat tantra dan? Wat houdt het dan eigenlijk in? Nou, tantra is eigenlijk de basis van alle yoga. Alleen tantra werkt nog veel meer vanuit de levensenergie. En dat zit in je bekken. Dus je kundalini, hè, je levensenergie die je door je bekken heen ademt. Oké, en dus daar begint eigenlijk de tantra? Ja, daar begint tantra inderdaad met ademen. Okay. Met yoga. Ja, jullie leren hier zeg maar hoe je met tantra om moet gaan in het Centrum for Happiness. Hoe gaat dat dan in zijn werk? Ja, in het Centrum for Happiness zijn meerdere docenten. Wij geven tantra en dat bestaat uit meditatie, bepaalde oefeningen met strekken en die energie lekker laten stromen. We dansen ook met elkaar, we masseren. Dat is gewoon omdat we het fijn vinden om elkaar aan te raken en dan kom je nog sneller in die energie. Oké, maar dat doe je niet alleen. Dat doe je volgens mij samen met jouw man Mark, toch? Ja, dat klopt. Mark die geeft Tantra Kriya Yoga op dit moment een stukje waarbij hij laat zien hoe je met adem energie kan opbouwen in je lichaam. Kunnen we wel even kijken, maar dan moet je wel je schoenen uit, hè? Ja? Nou, dan ga ik dat doen. Dan wil ik wel even zien. Mark, je was lekker bezig, zag ik. Wat ben je aan het doen? Nou, eigenlijk is dit het Kriya Yoga. Tantra Kriya Yoga die we gedaan hebben. Oké, wat houdt dat in? Nou, Tantra Kriya Yoga, het is eigenlijk een hele oude yoga oefeningen zijn het. Ze zijn een beetje gemoderniseerd, maar ze komen uit oude India. En het gaat heel erg over ademen. Door veel te ademen en eraan te wennen, kan je makkelijk van alles genieten. En heb je ook veel meer energie en veel meer levenslust. Oké, dat is dus een workshop die jij geeft, hè? Dit is een workshop die we geven. Ja, doe je nog andere dingen? Ja, we geven ook massagetrainingen en massagesessies. En ook voor koppels, omdat we gemerkt hebben dat heel veel mensen dat toch vaak gauw kwijtraken. En wat we eigenlijk willen is dat mensen dus helemaal terug naar zelf brengen. Dat ze zichzelf helemaal kunnen voelen, zichzelf helemaal kunnen ervaren. En vanuit die overvloed elkaar kan ontmoeten. Nou Mark, goed bezig zou ik zeggen. Dankjewel voor alle informatie over tantra. Volgens mij moet je weer terug. Ja, bedankt. Zitten te wachten, ja. Hè? Nou, ben je nou geïnteresseerd geraakt? Kijk dan even bij ons op Facebook.